De Division komt eraan, mensen. En dat is natuurlijk op 8 maart. En dan gaat de wereld ten onder aan een pandemie. Maar jij, alleen jij, kunt overleven als je dit pakket wint bij Gamersnet.nl. Het is een heel tof Division goodie pakket. Sorry, de game zit er helaas niet bij. Maar wat krijg je ervoor terug? Heel veel vette dingen. Onder andere dikke money. En money is natuurlijk poison in de Division. En het is gewoon dikke stacks. Stacks on stacks on stacks. Zie me die flappen tappen, dikke barkies verdienen hier. The green is poison trouwens. Dat is natuurlijk, het virus wordt verspreid over het geld. Dus eigenlijk moet je dit niet hebben in je survival pakket. Wat wel heel vet is natuurlijk, je kunt even laten zien dat je van The Division bent. Met dit fucking vette embleem. Kun je nou ja op je spijkerbroek plakken, op je tas, whatever. Plak het op je voorhoofd, ook leuk. En dit is natuurlijk wel heel mooi. Peter heeft hem nou zelf ook aan. Die staat even achter de camera. Maar wat is het een mooi vest? Of een hoodie? Of een vest? Ik weet niet hoe je het noemt. Je hebt hier natuurlijk ook weer mooi het Division embleem. Op de achterkant staat helemaal niks. En het kleurtje is gewoon mooi en hij voelt goed. Natuurlijk mooi embroidered Tom Clancy's The Division. Trademark. Heel vet vestje, maar eigenlijk het leukste is... Ik heb van mijn moeder ooit op leren vouwen, maar het lukt niet. Zo, dit werkt zo. Het leukste is dit survival pakketje. Het is een heel klein ding van, wat moet ik hierin? Wat zit hierin? Nou, je kunt het zo mooi met die clip kun je zo aan je broek bevestigen. En wat zit er allemaal in, mensen? Allereerst een kleine survival overlevingsboekje, een pamflet. Hoe gaan we overleven? Op welke symptomen moet je letten? Heb je het virus zelf ook niet? Ja, zo wel, dan ben je genakt. Maar het leukste is, als je het virus niet hebt, dan kun je verder overleven met dit enorm handige mondkapje. Kom super veilig. Mooi, met de Division logo er ook op. Heel sweet. Dan kun je echt gewoon veilig ademen in stijl. Maar eigenlijk een van de leukste dingen is... Haal ik even uit het zakje. Een fluit! Super vet! De officiële Tom Clancy's The Division fluit, zodat je al je vrienden kan waarschuwen dat er iets aankomt of dat mensen doodgaan. Of, ik weet niet, kun je leuk of heel, je kunt er ook heel irritant mee zijn. Test hem even. Zal ik hem testen? Er zit wel alleen mijn labello en saliva zit er dan op, maar... Ja. Alsjeblieft, hij werkt. En inclusief mijn speeksel. We zullen hem nog even afwassen als we hem opsturen. Maar het allervetste is, ja, we moesten er even over nadenken, wat is het nou? Als je dit zo ziet, dan denk je, wat moet ik hier in godsnaam mee? Een soort staafje of zo, een soort bieropener met hoe ver het is. Dan kun je zo kijken, is dit een kilometer of zo? Of je kunt gewoon even meten hoeveel millimeter je gereedschap is. En het leukste is, dit is niet alleen alles, maar dit kan dus ook nog eens. Dan moet ik wel even kijken dat ik het goed doe en niet iets in de fik zet, want het is namelijk... Oh! Oh! Oh, ziet u het? Ik ben hem hier wel helemaal kapot aan het maken alvast, even ter show. Maar het was duidelijk, was de vonk goed te zien, mensen? Jazeker, de vonk was goed te zien. Het is een aansteker. Ik denk niet dat je er heel gemakkelijk een peukje mee aansteekt, niet roken mensen. Maar je kunt er wel een kampvuurtje mee starten, zodat je ook warm kan blijven in de kille nachten, terwijl de pandemie de wereld overneemt. En dit is eigenlijk het complete pakket wat je zomaar bij Gamersnet kan winnen. Het is gewoon een kwestie van reageer even hieronder, zeg waarom je de survival kit nodig hebt. En dan kun je die kans maken om dit hele pakket in één keer toegestuurd te krijgen. Dan kun jij straks overleven als de Division verschijnt op 8 maart. En het leuke is, en dit is alvast een teaser, ga alvast maar reageren hieronder. Maar als de Division uitkomt, geven we de game ook weg samen met een Xbox One. En dat is alvast een teaser. Dus 8 maart terugkomen op Gamersnet en natuurlijk gewoon meedoen met dit enorm vette pakket.